Hallo allemaal. Even vanuit Portugal. Een mooie gebeurtenis. Ik reed op de tolweg in Frankrijk en kwam op een gegeven moment bij het benzinestation. Ik was een beetje moe, lange rijen. En ja, die tank, die gasol, dit, dat. En voor ik het weet, gooide ik mijn oude diesel vol met, u raadt het al, benzine. Nou, daar sta je dan. Ik had geen ANWB of iets dergelijks buitenlanddekking genomen deze keer. Je zit er gelijk een jaar vast voor het geval er ooit iets gebeurt onderweg. En daar kon ik niet zoveel mee. Als je vader de Almachtige is, ja, op wie vertrouw je dan? En wie daar anders over denkt, ieder geschiedenis zijn geloof. Nou, daar sta je. Tank vol benzine. En nu? Groot station. Talen, mensen. Geen Nederlanders. Ik sprak een paar mensen aan. Met dat ik de slang in de houder terugdeed, wist ik het ineens. Oh, wat heb ik gedaan? En nu? Ik sprak wat mensen aan. En reageerde. Ja, oh. Nou, de mensen die reageerden zeiden, je hebt een groot probleem. En dan moeten, weet ik veel, je moet de politie, weet ik veel wie. En dan moeten ze komen. En dan moeten ze dit en die tanken. Ik denk, oh, dit gaat mij een hele lieve duit kosten. Stemmetje. Ja, maak nou maar. Heel verstandig geweest, Cor, hè? Nou, en nu? Ik loop daar een beetje doelloos eigenlijk. Voorbij die gebouwen. En er loopt een Arabische man met een baard. In de 30 loopt vuilnis uit de vuilnisbakken te legen. Zo'n jack aan. Ik denk, nou, medewerker. Van het tankstation. Spontaan loop ik naar hem toe. En ik spreek hem aan. En ik zeg, do you speak English? Yes. Ja, hij sprak ook wel een klein beetje Nederlands. Spontaan zei ik, ja, ik heb een groot probleem en ik weet niet wat ik doen moet. Zus en zo. Wait, zegt hij. En hij pakt zijn telefoon en hij begint in het Arabisch te praten met iemand. Hangt op en zegt tegen mij, wait, my brother is gonna come. Oké. Dus die broer van hem, die moet een heel eind over de tolweg rijden om daar überhaupt te komen. En dus ik wacht een half uur of zo. En nou, er komt een man, zijn broer, baard. Ik denk, het zijn moslims. Echte, weet je wel. Serieuze. Die broer had een of andere eenvoudige handpomp bij hem. En die mannen zijn 2,5, 3 uur, weet ik hoe lang, bezig geweest om mijn tank te legen van benzine. En ik was dus het bloed. Mijn bus stond in de bloedhit. Ik heb hem nog net van de tank in een parkeervak kunnen schuiven, 5 meter verderop. Als je verder rijdt, kan je die bus al naar de schroot rijden. Motor helemaal kaduuk. Echt, ze zijn een paar uur bezig geweest om die tank te legen. En ik zei, wat kan ik jullie geven? Wat? Zeg maar wat je hebben wil. Ik denk, al zeggen ze 100 euro. Ja, hallo? No money. De barmhartige Samaritanen. Is dat niet mooi om mee te maken? Wou ik even delen. Later.